Ik wil dichter bij de mensen staan, want ik wil even weten wie het gaat. Nu wordt het spannend als ik dichterbij kom. Oké, zijn we er klaar hoor? 3, 2, 1. Dit vind ik al een zo leuk onderdeel van mijn programma. Echt waar, met de kinderen ook, die worden altijd boos op mij, maar dat vind ik alleen maar leuk. Wat is uw naam? Oh, Jenny, oh, dat was u net trouwens. Dat ging over, ja, oké. Jenny, u mag me ook gaan doen, maar dan helemaal alleen. Ja, dat is een spelregel. Kinderen moeten het ook, dan de volwassenen ook. Zo gaat dat. Oké, ik ga het één keer voordoen en dan geef ik de microfoon aan u. Goed? Als wat. Mag ik hier zeggen? Oké. Nou, dan gaat het. Kijk, hoor je dat? Ja, dan moeten we meer mensen erbij hebben, dan kan je microfoon zelf gelukken. Jenny, succes. We gaan net zo lang door totdat hij het goed doet. Wacht goed. Dank u wel, Henk. Dank je wel, denk je. Ja, nou, fijn. Henk, uw nummer 1 ga ik erbij doen. Hij zal wel nummer 2 ga ik er ook bij doen. En mijn eigen nummer 3 ga ik er ook bij doen. Moet eens kijken wat er gaat gebeuren. Henk, nummer 1. Nou, zo goed je dat. Dankjewel. Yes, we beginnen met jullie. De hi-hats. 3, 2, 1. We gaan door, hè? Ja, zeg maar. Ja, ja.